Mijn stiepen van de provincie Grijze en de provincie Friesland en mijn stiepen dus van het Waardfonds is er een project Bomen in het Waddenlandschap. En dan gaat het erom om de zieke esken, om die te vervangen door een verskato en orenbjemmen. En dan met name door die bjemmen die geschikt zijn voor deze regio. Ja, het wordt hier altijd, Jordek. Dus met die jaren heb je wat orenbjemsoorten nodig dan bijgelijks op het zon. Zo'n 450 bjemmen zullen wij planten als compensatie van al die bjemmen die we dan kappen, want dat is altijd een verplichting. En daar hebben we prachtig mooie plakken voor uitgezocht, onder een brandgem. En daar hebben we een mooie riege ipendel zetten en ik mocht de laatste planten. En het is ook de bedoeling, en daar ben we dit hier nog net aan te komen, maar dat ik dus op particuliere hiemen bjemmenplanten willen kennen. Dus ik particulieren die hun pleats of wat bjemmen omheen maken, dat zou in dit project mooi kennen. Bjemmen zijn vanzelf hartstikke wichtig, ook voor de natuur, maar ook voor de zoolstof. CO2 wordt omzetten op bjemmen. Hier had het, denk ik, als ze aans nu groeit, ben ik nog wat een verkeersremmend effect. Maar de grootste waarde zit hem zelf in het landschappelijke. Dat is de hele motivering om, weet je, een keelslag krijgt door ziekte, dat je daar orenbjemmen van in plak krijgt. Verskate inwoners van West-Friesland hebben zwaar over de bjemmenkap van de gemeente. Dat herken ik wel, want dat je dan ziet hoe ze dan snoeien binnen en dan in hier ontstaan de lege plakken. En ik begrijp dat mensen hun zorgen erom maken. Maar daarom laten we nou ook even zien dat we dus echt oren bjemmen weer omplaatsen. Zodat we dat bjemmen bestaan wel in stand houden. Nou, dit hier hebben we 200 bjemmen kapt en er komen 450 van waarom. Dus wat dat betreft is het liekwicht wel goed. Wij doen een groot onderhoud één keer in de seizoen hier en dat is juist een vertichting van bosken en bossages. Dan zie je dat bjemmen soms in de kniepen komen. Nou ja, de zieke bjemmen die moet je dus gewoon verwijderen. En dat is het beste om dan echt maar te kappen, om ze daarvoor te verwijderen. Dus ja, het is echt noodzakelijk. En ik begrijp best dat er onrust onder staat. Want je ziet op een gegeven moment al je kele plakken en denk je, komt dit wel goed? Maar het komt weer goed.